Beste zomer ter wereld. Nou, trouwens, ik heb ooit wel eens een ver verleden een Jodi gekend, ja. Hij was toen best wel goed. Iets beter als mij toen. Hij voelde zich vooral heel goed. Totdat hij op een gegeven moment een keer met een veel te hoge wedstrijd meedeed. Waar hij heel hard viel. En toen was hij in één keer heel klein. Was het een heel klein mannetje. Toen durfde hij ook niet meer naar buiten. Of althans, niet meer buiten zijn eigen woningomgeving. Voorburg was dat volgens mij. En daar woonde hij toen op een gegeven moment bij zijn moeder of zo. Tot 48. 30, 48.